Wij hebben een hele grote subsidie gekregen. En die subsidie die heet Sterk Techniekonderwijs. En dan gaat het ook misschien, dat is voor jullie misschien nog allemaal nog niet zo nodig, maar dan gaat het misschien ook even over de bedragen. Wij hebben in totaal 3,2 miljoen euro gekregen. En dat wordt uitgesmeerd over 4 jaar en dat is voor de BES-eilanden. Dus dat is voor Saba, Sint Eustatius en Bonaire bestemd. Daarvan gaat 1,2 miljoen naar de Bovenwindse eilanden en 2 miljoen naar Bonaire. Wij hebben daar heel lang plannen voor gemaakt van hoe gaan we dat nou doen. We hebben bijvoorbeeld een projectleider, dat is Elton Johnson. En we hebben plannen gemaakt. Die plannen hebben we ook samen met het bedrijfsleven gemaakt. En het bedrijfsleven heeft zelfs ongeveer 3 ton toegezegd, wat ik echt heel erg knap vind, complimenten voor Bonaire, omdat zij bedrijfsbezoeken gaan toelaten. Ze zullen hier ook naar de school toe komen om met leerlingen te spreken. En ze zullen ook af en toe gastdocent dus zijn. En daar kunnen ook stages gelopen worden. En sommige bedrijven hebben zelfs een geldbijdrage toegezegd. Maar waar het eigenlijk om gaat, hoe weet je eigenlijk wat je worden wil? Jullie zijn nu verslaggevers die allemaal voor me staan. En de vraag is misschien ook, als je nou terugkijkt op je leven, had je dan misschien ook verslaggever geworden? Maar de vraag geldt natuurlijk ook voor mij. Als ik terugkijk op mijn leven, zou ik dan ook directeur van de school geworden zijn? Want het allerbelangrijkste wat we allemaal met elkaar weten is, datgene wat je passie is, dat is nog een moeilijk woord, maar dat gaan jullie ook nog wel leren. Wat je talent is, dat zou je eigenlijk de rest van je leven moeten gaan doen. Ja, en welke periode moet je dat eigenlijk gaan uitzoeken? Dat is op de basisschool. Dat is misschien zelfs nog daarvoor. En dat is ook nog op de middelbare school. Want aan het eind van die middelbare school of aan het eind van die mbo, dan moet je het eigenlijk wel een keer weten. En wij hebben hier bijvoorbeeld een aantal maanden geleden een talentfluisteraar gehad. En die zei, eigenlijk zou elk kind 1 keer in zijn leven een docent moeten tegenkomen die zegt, hé, stop eens, als ik nou naar je kijk, misschien moet jij eens nadenken of je dat later niet in het echt voor je werkzame leven gaat doen. Dat is het herkennen en daar heb je, en dat heet opvoeding, daar heb je volwassenen voor nodig. Daar heb je je vader en moeder voor nodig, of je verzorgers. Daar heb je je leraar voor nodig, daar heb je je onderwijzer voor nodig. En daar heb je leereffecten voor nodig.